Soms, wanneer je echt goed bevriend was met iemand en er gebeurt iets en jullie hebben even een kleine ruzie, een week, 2 weken, dat je weet, het getuigt van goed fatsoen, van man zijnde, om je fouten in te zien en ze te accepteren. Zo ook voor die vrouwen. En dan zie je dat je het gaat goed maken met iemand, of iemand komt ertussen en zegt, hey, jullie moeten het goed maken, maar jullie konden het zo goed met elkaar vinden en ik vind het niet leuk. Brief me teshi, jangas maar het mekembong. Dat gewoon, ondanks zo mekembong, atekwa houding. Brief me. Sa seri in de tuwiki samsa. Sano verteri. Na sano besabi. Dus als man nga say bij de bong al die tijd. No ben de yu mati. Nou af de vijanti vida pe. Sabe pre mati. Daarom zeg ik het altijd. God, bescherm me tegen mijn vrienden. Over mijn vijanden zal ik zelf waken. Denk aan Tori even. Want ieder kan een fout maken toch? Ja toch? En als er geen liefde is tussen 2 mensen, het hoeft niet eens een relatie te zijn. Als er geen liefde is, is er nooit ruzie. Dus in dit geval, als je ziet dat je ruzie hebt gehad met je beste vriend of beste vriendin. En je neemt het initiatief om het dan weer goed te maken. En je ziet degene neemt een soort houding. Ondanks jij degene hebt vergeven en degene fout was. Saptaka seri. Aduan sani. Sa anoma verwerking. Dat na zo'n had sana doen aan mij. Daar is je oor, ja vijantie. Zoals maar moet je laten voor de natuur. Want gewetensstraf heeft 1 maal 24 uur zitting. Temitangi. Je takke odanga was smile. Lobby. Dus forceer niet. Als je een vriend of vriendin had. Die er niet meer wil thuis horen. In jouw of binnen jouw gelederen. Soms zei je met dat passigi. Of je bent dat passigi. Dus gewoon eens gewoon.